Jesiki aanvallen, dus was illegal. Ja, niet een wacky van een Dat is bij Mercy nog fijn. Ja, ik ben wel verteld. Is het iets zo in? Ja. Als de maar zekerlijk gaan. Ja, is niet echt. Hoeveel is het jammer? Mijn mouth dacht als ik wil streamen. Je weet pas als ik van de streamen een keer een klapje. Ja. Als daar rapjes weer halzig, afkort dat je raar was, kom je zo met hem af. Kan het. Ja, jij is waar, ja. Bolo. Die was echt lekker. Yo, vandaag aantrek nu. Ja, ik kan
Voor wat was dit? Time's up.
Tackler release, Raif.
No, Chris.